regelmatig op Regio TV Info Thuis. De mensen van de Haagse Markt. Vandaag volgen we Leon Dormitz. Goedemorgen. Ja, gaan we van start, hè? Nou, dit is dus de zaak van Lido Beemode. We zijn blij dat we weer terug mogen op ons eigen plekje. De omzetten zijn weer een klein beetje aan het normaliseren. Na anderhalf jaar stilstand. Dat was zo niet achteruitgang, maar we zijn er heel blij mee. We gaan zo beginnen met opengooien. Althans, de luiken zijn al open, maar we gaan de tafels naar buiten rijden. En dan gaan we de hoeken uitpakken. En dan gaan we zorgen dat alles in orde is. Dus. Mijn zoon is inmiddels al bezig, zie ik. Dus ik ga beginnen met het spul alvast aan te leveren. Hij pakt altijd uit. Hij is degene die dus het zware werk doet. Ik doe het samen met mijn vrouw en hem alleen op voor de vrijdag en de zaterdag. En op maandag en woensdag staat hij met zijn vrouw samen. En geniet ik van een heerlijk weekje rust. Dus ik ga mee helpen. Dit is dus de makkelijkste manier van uitpakken. Vroeger moesten we een hele kraam opbouwen. Toen kwam er een verkoopwagen. Die verkoopwagen werd omgebouwd naar een container. En toen kwam de gemeente Den Haag vertellen dat de container moest worden verwijderd. Omdat we een heel nieuw gebouw gingen neerzetten. In eerste instantie had ik mijn bedenkingen, maar zoals het er nu uitziet, schitterend. Echt schitterend. Dit hadden we, denk ik, in onze stoutste dromen niet kunnen verwachten. Het ziet er heel erg mooi uit en ik heb zo, voor zover ik uit ervaring kan praten, het idee dat dit een van de drukst bezochte markten van Nederland gaat worden. En hopelijk ook dat we daar een hele goede boterham op kunnen blijven verdienen. Het is in het begin wel even passen en meten geweest hoe we hiermee verder moesten. Omdat we natuurlijk in ons oude stek hadden we alles kant en klaar en dachten we van nou ja, dan hadden we het zo voor elkaar dat we binnen 10 minuten open waren. En dat wilden we graag terug hebben. Nou, dat is redelijk gelukt. Het meeste werk is de zijkant uitpakken. En dit schoonhouden. Maar ja, dat zijn we gewend. Sinds dat we getrouwd zijn, werkt mijn vrouw met me mee. En mijn zoon die werkt ook al 20 jaar mee. We hebben een hele goede band wat dat betreft. We kunnen heel goed op elkaar anticiperen. En we hebben ook wat dat betreft een hele fijne klantenkring. Die regelmatig bij ons langskomt. Natuurlijk ook een heleboel mensen die het fijn vinden om bij ons te kopen. En tevreden. Want dat is heel belangrijk, dat je klanten tevreden zijn. Alsjeblieft, buurman. Dit was het meeste werk. We zijn open. Wat ik zei, binnen 10 minuten kunnen we open zijn. Dus de eerste klant mag komen. Yeah.
weer terug. Ganz schön. Nog vier wochen. Ja. Bitte schön. Danke. Oké. Guten Tag. Das war die erste. Ja, die eerste, daar moet eventjes aan opgespuugd worden, hè? Handgeld. Dat is een gewoonte, dat heb ik overgenomen van mijn vader. En dat was, vroeger was dat normaal, hè? Dat was van de eerste. Even spugen, dan brengt hij geluk. Nou, dan wordt het tijd om alles aan te vullen. De dingen die dus nog gedaan moeten worden. Laten we eens kijken wat we missen. Een deelstofzuiger, hè? Ja, dat wel. Met de buurman samen. Wij gaan heel goed met elkaar om. Het is gewoon gezellig. Als het een beetje warm is, kunnen we aan de overkant kunnen we een heerlijk ijsje halen. Ja. Schoenen kunnen we kopen hier. Dus alles is hier mogelijk. Het is één grote familie hier zo. Nou ja, zoals je kan zien, zo moet het aan de overkant ook gaan worden eigenlijk. En hopelijk zeer snel. Dat zou het uitzicht straks moeten worden aan die kant. In zoverre, kijk, als het gaat om van overlast met zand... We hebben heel veel last van gehad, vooral verleden week, met die heerlijke harde noordenwind. Toen hebben we geloof ik wel 5 keer de zaak helemaal schoon moeten maken. Verder, ja, tuurlijk, het kost altijd omzet. Daar kan je niks aan doen. Het dieptepunt heeft dus gelegen in het moment dat we van onze eigen plaats af waren. Maar ja, nou, we hopen dat het voor een heel goed doel is en dat straks de zaak weer voor 100% terug is, zoals die geweest is. En dat is waar we naartoe gaan. Thank you.